Odi mensen, we ba odi met akudi na nefa ta obia gado konfo kabra profe mensen. Ik ben Finofient, obia man Finofient. Mensen, vandaag ga ik over naar Wisani. Ik ben een beetje kotaki wery, omdat die me bij op een drukke weekend en mina rustbo uit en als je weer en tas je weer mina kan doen een programma over naar Wisani. Doordat die de me cancel een programma over naar Wisani, sorry mensen om weekends moeheid en tasje weer dan wins van me want doen wins van me wins in iemand sa me doet hij contact conversatie minimaal doen omdat die titi kon van de bakama en zo met taki no dat teret zo met taki no dan me archie want dat na belangrijk sa met hij taki o lobby schrijven bribino schrijven en archie na schrijven en dat die me doet die de. Maar ik ben wel volgende week zondag met de pro akkoord. Nou, wie zijn vandaag is, ik ben Maxabi, vandaag is 21, ik ben Maxabi. 21 december 2025 mensen. Wegens mijn moeheid, mijn doel voor een weekend is. Ik moet dag vrijdag staat er Milan op en weer van 3 uur rijden, 3 uur terug. En is de met baka 3 uur rijden, 3 uur terug bij de totaal 6 uur, 12 uur met baka kan er bub en anak misje hebben. En doordat die appisie dat die normaal. Doe apro voor nou eens. Mensen, respect ik grani aan sa kapasi met aku grantangi en voor doe weko acha program akon voor nou wisani en met ju grani tangi tena tata voor alasani sa snapu en steun me en doe in wasani sa en make me tranga voor doe a program ala sonde en snapu te sonde doe loko ji trawan met aku grantangi voor dat en daarom brada sa. Ja, ko na wisani. Me ju grantangi les piki sa fasi ik ben niet meer aan Kinofia, obia ma Kinofien. Titi na kantasi, obia mo para te kona mensen. Mensen, ik groet. Odi.